Op zondagmiddag 29 oktober wordt in de muziekgieterij het Maastrichts vastelavondsliedje voor 2018 gekozen. Vier zullen de liedjes van deze finale één voor één ongeveer. Liedje nummer 7. Gewoon een vastelavondsliedje. De tekst en muziek zijn allebei geschreven door Patrick van der Weijer. Het wordt gezongen door Jelke Scheijlen, Marvin Rozier en Nick van Oerle. Jongens, hij komt weer een liedje uit Maastricht! Kom rijden eens nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje, in uw zekertal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, dan moet dat kinderen, kom laten we beginnen, met regenzang en geluid. Tradities moesten vieren, maar als we dat in ere, niet ik me strepen daar. Laat ik zo door me streek, begint een mich te jeuken, hoe moet ik toch op bord? Ja, hoe moet ik het zeuken? Het is just een discotheek, zo hel en al doorin, krijg stilletjes een lip, nee dit is echt niet veel. Dus kasteleins en karentrekkers, nu wat ik u vraag. Maar die gaat me steeds vergeet, het is maar de dag. Kom rijden dus nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje, in een zekertal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Tradities moesten vieren, maar als we dat in keren, meen ik me strepen daar. Met Daniel, Mick en Herman, die spel begin ik klanken. Ik zing en dans en spring, ik ben zo blij. Ik wil die lui bedanken. Kom rijden dus nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje, in uw zekertal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, dan moet dat kinderen, kom laten we beginnen, met regenzang en geluid. Tradities moesten vieren, maar als we dat in ere, wie leek me strepen daar. Kom rijden dus nog eens een vastelavondsliedje, gewoon zo lekker pleetje, in een zekertal. Geen hiphop, geen disco, geen housemuziek of techno, niks van dat allemaal. Voor 1, 2, 3, dan moet dat kinderen, kom laten we beginnen, met regenzang en geluid. Tradities moesten vieren, maar als we dat in ere, meen ik me strepen daar. Tradities moesten vieren, maar als we dat in ere, meen ik me strepen daar. De finale op 29 oktober wordt ook dit jaar weer live uitgeschikt via de radio van RTV Maastricht. Het schoenste liedje is de schoenste.